op deze stralende dag. Het is mooi weer buiten, maar het is niet alleen buiten wat straalt. Vandaag gaat het volgens mij binnen ook stralen en volgens mij straalt u allemaal al. En dat is natuurlijk geweldig. Een koninklijke onderscheiding krijg je onder andere wanneer je voor bent voor anderen. En dat ben je. Al jaren zet jij je in voor anderen en doe je dat op vrijwillige basis. Daarbij ben je zoveelzijdig als een duizendpoot. Dat is klaar. Handbal, scouting, onderwijs, geloof en levensbeschouwing, het Rode Kruis, de seniorenraad en de begeleiding van mensen in hun laatste levensfase. Dat je die enorme lijst van activiteiten hebt ontplooit, ondanks de lichamelijke beperkingen. Deze spelen je bij tijd en wijle parten, maar hebben je nooit geremd in je drive om voor anderen klaar te staan. Ik heb daar grote bewondering voor en met mij velen in onze gemeenschap. Ik ben er ook heel blij mee je te mogen vertellen dat Zijn Majesteit de Koning het heeft gedaan om jou te benoemen tot lid van de Orde van Oranje Nassau. Respect, en Jan. Wat mij het meest opviel toen ik las over wat je allemaal doet, is dat je inzet voor mensen van zo'n beetje 0 tot 100. Hè? En dat is natuurlijk bijzonder, van klein tot groot, iedereen hou je mee bezig. Dat maakt jou bijzonder, niet alleen de jeugd, maar ook de oudere leeftijden en ertussenin hebben jouw belangstelling en kunnen op je rekenen. Enkele voorbeelden. Je bent jeugdleider geweest bij Jong Nederland. Liemde. Je was bestuurlijk actief bij voetbalvereniging Boskant. En zet je daar ook op andere manieren in voor de club. Je organiseert Liemde's doelstel namens Stichting Bouwboer. Liemde. Bestuurslid en ouderadviseur bij de KBO Liemde. En je bent lang penningmeester geweest en nu nog steeds vrijwilliger bij Stichting Belangenbehartiging Ouderen Liemde. En daarom mag ik jou vandaag vertellen dat het Zijn Majesteit de Koning heeft behaagd om jou te maken, te benoemen tot lid in de Orde van Oranje Nassau. Als jullie even naar voren willen komen. Wedstrijdsecretaris en algemeen bestuurslid bij voetbalvereniging DVD Liemde.
aanspreekpunt voor de selectie, de technische staf en voor andere verenigingen. Het zijn de voetballers en soms de trainer die het nieuws halen en zijn beklimmen het podium bij sportieve prestaties. Een vereniging als DVG is helemaal gericht op het ondersteunen van de sportende leden. De voetballers van het jongste jeugdteam tot en met de eerste elftallen, mensen zoals jij, zijn daarbij echt onmisbaar. En dan uiteindelijk krijgen we een bericht terug van het kabinet van de koning. En dan blijkt dat we jou kunnen benoemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. Hier, als jij er altijd even voor willen komen, dan kan ik even zien stap je wel. Dames en heren, Ria had het brood in de auto liggen om te gaan werken. En ze dacht dat ze hier was voor iemand anders. Als je een gedaan hebt, dan is het wel. Dan gaan we nu naar Jan de Vrede en Bro. Zou je eigenlijk misschien Mr. Bokstel Oost moeten noemen? Wat lever jij een belangrijke bijdrage aan het welvaren van onze grootste woonwijk? Een derde van alle inwoners van de gemeente Bokstel woont in Oost. Je bent een stimulans voor de hele wijk en een hele belangrijke partner voor ons als gemeentebestuur. Ik ben zelf bij jou op bezoek geweest destijds, bij de kinderboerderij. Geweldig hoe jij dan de mensen ronduit en enthousiast bent. Dus ja, ik vind het wel. Voordat je voorzitter werd van het wijkorgaan Bokstel Oost, toonde je zo'n 30 jaar dat het welzijn van anderen voor jou enorm belangrijk is. Je bent van 1982 tot 2010 voorzitter geweest van de reddingsbrigade Bokstel, waarvan je ook medeoprichter was. Ja, beste Jan, en dan is het natuurlijk zo dat ook jouw verhaal de ronde gaat en uiteindelijk ook weer terugkomt hier op mijn bureau. En wat blijkt dan dat ik jou ook mag benoemen tot lid van de Orde van Oranje Nassau. Beste Bart, waar zit je dan? Ja, jouw vader is, heb ik begrepen, op vakantie. Ik zal even aan de mensen duidelijk maken, een klein beetje wat jouw vader allemaal gedaan heeft. En dan zullen we hem even proberen te bellen. Zijn rol van de bewonerscommissie van Sint-Jozef. Hij is daar spreekbuis namens de bewoners van de Leeuwenstraat over woonomstandigheden. Behoorlijk de dag voor Koningsdag dat hij in ieder geval door ons benoemd wordt door de buurt van Oranje Nassau. Ik ga proberen hem te bellen.
kan zijn dat ik denk later nog even bel om het mede te delen. Om te vragen op vakantie, dan kun je het ook niet. Probeer het straks. En anders heeft hij het niet. Goed, dan zou ik in alle graag met de vraag op gaan staan. Dat we meegewerkt hebben. Bedankt voor al jullie daden en graag weer tot volgend jaar.